Even kijken, waar ze zijn. Zo eens kijken of ze er zijn. Hi, de kleine. Nee, dat mag niet. Hoi, doe je mee? Dat is een paasje mooi. Ja? Ja, dat is toch wat vader mee, ja? Wat je? Kom maar, kom maar. Kom maar, pap. Kom maar, Kalf, kom maar. Kom maar, niet bang wezen, kom maar. Die gaat op, Kalf. Kalf. Nou, hij is al binnen. Dan gaan we lekker binnen. Ik had ik maar hopen, ja. Met de kalfje op binnen te brengen, ja. En hoe hast al geholpen? Vertel dat eens En even. gewoon met beesten praten, dus en gewoon eens een beetje kalfje kom maar, dan een beetje besturen. Oh, hier blijven. Hier blijven, kom maar. Ik ben altijd zelf met de dieren bezig, dus ik vind het heel leuk dat we nu ook kalfjes hebben. Ja, nu moeten jullie erop gaan passen. Ja, dat gaat zeker goed komen. Ik heb in december mijn diploma dierenverzorging gehaald, dus dat gaat hem helemaal worden. En waar binnen wij hier? Hoe heet het hier? Ja, het Zuiderstee, van het Zuiderstee 28A. En wat is het Zuiderstee? Een soort begeleid wonen is het, Jenne. Wat heb je hem kregen? En jonge kalven, koeien. En wat ging je hem daar met doen? En koeien kunnen ook kwijt maken, melk drinken. En 2 liter melk drinken. Ze goed eten, goed drinken, goed mogen drinken ook. En nou elke dag bij hun te zien of met hun kinderen. Volgens mij krijgen ze hier een heel mooi plakje. Ja man. Voor mij feesteer ik wel lekker. Een massage of nee. Ja. Oh, rustig maar. Rustig, rustig. Rustig. Ik ben bij je. Ja, dat is een microfoon. Ja. Ja, dat is hartstikke mooi. Als ze hier al hier binnen, die zijn er weer voort. Dan krijgen we een eier. Wel een hele verantwoordelijkheid. Dat zeker, maar dat hebben we ook over de andere dieren. Dus. En dat gaat ook helemaal goed. Dus ik zou niet weten waarom dit niet zou kunnen.